ik heb de meeste van die voorgaande projecten heb ik zelf gefinancierd of samen met mijn vader. Isabi? Dus waarom ben ik niet dat je me zegt weer misani. Maar dat uiteindelijk de eerste keer voor Wallo's van deal was aan die plus me kon kiezen. Om mijn meisje, isabi, waardoor mijn gezin, isabi. Daardoor is dat ja, man, spend allerlei money na Sandemo, ja, bijvoorbeeld. Isabi? En ik ben niet zo'n sponsor, dus dat is een beetje een probleem. Dat ben ik zoeken nou. Maar uiteindelijk, isabi, ik van betekent dat je daar hebt, dus maar om je heen, zij pushen dat je nou, wat je zit en zo. Dus waardoor, dat is even, hoe komt zitten, zo'n sponsor en hoe vind je? Waardoor we maar reizen af. We naar Bigisto, want die film is op Bigisto opgenomen. We reizen gewoon naar go filmen, papap. Kom hotel film, want toen pisito, papap. Dat middel voor de sponsor. Voor de sponsor. In een weekend tijd, hè? Ja, en een weekend. Een weekend toe filmen alle opnames voor Bigisto. Echt de tangen ook. 2 weken maar af te net constant bezig zijn.